Dit is Jeroen. Dat ben ik. Ik ben 24 jaar en leider bij Giro Herenthout. Filmt zijn gezicht, dat is Ik zal keizwaar. eens inzoomen, ik kan dat. Dank u allemaal voor te zijn op deze rare situatie. Dit is Michiel. En ik heb hem maanden aan het lijntje gehouden, terwijl hij op zoek was naar iets dat hem nauw aan het hart ligt. Want ik ben degene die Michiel zijn kaars heeft gepikt. Hallo, het is maandag 6 oktober en ik ben vandaag naar de Giro gekomen om de kaars van de Michiel te begraven. Ik weet niet hoe dat deze gaat aflopen. Het is wel duidelijk dat ik het een en het ander had uit te leggen aan Michiel. Dus na een bewogen finale was het eindelijk tijd om mijn kant van het verhaal te vertellen. Ja. Ja, Ja. Vertel het eens, hè? het is mij een genoegen om u eindelijk echt te mogen ontmoeten. Tango Juliet. Ja, T.J. op het einde verder nog achtergekomen wat het betekent. De Tango Juliet. T.J. Torfs. Jan Torfs. Kan hè? Torfs Jan. Jan Torf. Dat was de bedoeling dat je dat ging denken. Omdat, toen hadden we juist dat raadsel met die coureurs gedaan, met die filmpjes. Dan had ik even kunnen laten denken dat de Jakke was. De Jakke is de VB van de Giro. Maar die zijn even eigenlijk niet doen. Alhoewel. Dat jij komt wel goed overeen met de Jakke, hè? Jakke, die kom je pakken. Dat is niet gelukt. Michiel, blijf nog even zitten. Oei oei. Is dat zomaar een cadeau voor mij? Ik heb een cadeau voor u. Ah, jongens toch. Ben je emotioneel, Michiel? Ja. Oh. Mag ik het openmaken? Je mag het openmaken. Oh, Jeroen. Oh. Oh. Mo. Ik ben speciaal voor u naar de kringloopwinkel gegaan. Want er is de kleine kans dat de Michiel zijn kaars kapot is onder de grond. Die heeft natuurlijk gevrozen. En dan wil ik een backup. Stel dat de kaars niet kapot is, des te beter. Dan krijgt Michiel gewoon deze cadeau om een tweede kaars van te maken. Merci. Oh, ik ben wel blij. Oh. Dus, Michiel, jij zit allicht met vragen. Veel vragen. Ja. Ik stel voor dat we bij het begin beginnen. Ja, waar moet ik beginnen, hè? Zal ik anders eerst vertellen? Op uw bord hangen centraal 3 vragen. Waar heb je gevonden? Wie heb je ook gevonden? Maar de waarom, Michiel? Ja, waarom? Zal ik eerst zeggen waarom? Voordat deze begonnen was, had ik uw kaars al een keer op de hoek van het Katie-lokaal gezet. En dat moment waarin dat je het door had, ik vond dat sinds gewoon een moment dat ik in mijn hoofd ben beginnen broeden op een plan. Ik moest de maandag daarna moest ik toevallig in de buurt van de Giro zijn en dan dacht ik ja. Het is maandag 6 oktober en ik ben vandaag naar de Giro gekomen op een niet-Giro zondag om de kaars van de Michiel te begraven. Ik weet niet hoe dat deze gaat aflopen. 1, 2, 3, 4, 90 graden. 1, 2, een half. Dus, ze ligt echt wel legitiem sinds begin dit jaar onder de grond. Het is geen truc, ze nooit op mijn bureau gestaan. Want dan, wij kwamen hier programma maken.
En dat was het moment dat je door had dat ze weg was. We zijn juist een programma gaan maken met de rakkers. En de Michiel heeft voor het eerst ontdekt dat zijn kaart dus ontbreekt. Voorlopig vermoedt hij mij nog niet. Ik heb het redelijk natuurlijk kunnen afspelen. En nu moet ik proberen om hem een beetje een spoor te geven, maar niet te veel. Hè. Je had dan door dat ze weg was. En de week daarna... Hoe is dat gekomen? Ik had eigenlijk een week om te bedenken, hoe ga ik deze aanpakken, wat ga ik doen? Ah ja, wacht. De gaffatape. Ik zat juist, hè. Je zat juist. Gerre, nog een tip. Gebruik geen goede tape. Dan weet ik dat het al iemand van de rakkers is. Ik was gewoon in ons rakkerslokaal gaan kijken. Voilà. De eerste, de beste tape had ik gebruikt. Oké, goed. Ik ben de tips aan het klaarmaken voor de eerste ronde. En die heb ik gemaakt in de vorm van dit. Plastieke bekertjes met daarin een klein theelichtje en de tip. Nu, hoe passen al die tips samen? Er wordt 2 keer eigenlijk verwezen naar een ster. Wat heeft het symbool van Lucifer er eigenlijk mee te maken? Want dat heb ik eigenlijk nooit echt achterhaald. Er zijn blijkbaar 2 symbolen van Lucifer. Ik was gewoon aan het doelen op de 5-puntige ster. Ah. En dan zou hij moeten doorhebben. Maar het gaat over de 4 punten die gegeven zijn op de kaart. En als je 4 punten van een 5-puntige ster hebt, dan kun je ook het laatste punt berekenen. Zo zal hij uiteindelijk over 5 weken hier in dit lokaal uitkomen. En dan kan ik hier ergens het begin van het volgende stadium plaatsen. Maar dat moet ik nog bedenken. Goed, en dan moet ik nu al die bekertjes gaan begraven in het midden van de nacht. Als de psychopaat. Veel succes met die te vinden, Michiel. Voilà. Dat waren alle bekertjes. Ja, toch al rare dingen gedaan deze avond. Ik moet op een of andere manier de Michiel overtuigen dat het niet raar is dat ik met hem mee ga zoeken naar die bekertjes, want anders heb ik er zelf niks aan. Was het random of was het echt de bedoeling dat het een ster werd? Nee, ik heb echt wel op Google Maps zitten zien hoe maakte een ster. Ik heb de Giro aangeduid, ik heb het kapelletje van den Uilenberg aangeduid en dan zo wat gezien waar ik anders uitkwam. En dat was te doen, wel 2 keer in het midden van een veld. Ja. Oh man, Michiel, dat veld. Ja. Ik heb mij echt meerdere keren proberen naar dat veld te sturen. En nu gaan we op zoek naar tip nummer 3. Tip nummer 2 hebben we nog niet gevonden. Willen we die andere envelop ook nog even open doen? Even kijken. Level 1 werd in 1 kaartje niet gevonden. Vind het. Tel de getallen op. Ja, level 1. Ik heb aan het kapelletje hebben ze een kaarsje in een bekertje verstopt onder de grond. Ik denk dat ik dat nog eens moet gaan terugzoeken. Nee. Alsjeblieft. Begin vanaf hier. Elke letter is 1 stap. USB hangt aan je bord. In het filmpje dat je in level 1 gekregen hebt, stap ik weg van een plaats. Uiteindelijk naar een boom. Ja. Dus wanneer dat je daar naartoe zou gaan, zou je starten aan die boom. Dat je exact dat gedaan had, hoe dat raster van die letters. Ah, zo. Stap, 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 tot hier. Dan stap, stap, stap het maïsveld in. En dan echt 1 miljoen stappen naar daar. Dat was iets te complex opgeschreven om... De reden dat je gedécourageerd wordt om er naartoe te gaan was omdat de maïs was afgedaan. Dus het was echt geen doen om het te vinden. Maar ik ben daarna onderhoud gaan doen. Ik durf het niet met zekerheid zeggen, maar ik denk dat we nu gaan zien dat er ligt.
In dat veld lag gewoon ook een bekertje met een tip dat u die ster moest laten maken. Heb jij de geheime boodschap ooit gevonden in dat filmpje? De geheime boodschap. Ja, de geheime boodschap in. Ga nou eens tegen uw bord die een brief zoeken van level 2 dat erop terugkoppelt. Ja. Wacht, pak hem even mee naar hier. Kijk eens van onder op de brief. Oei, wat is dat rare geluid in dat filmpje? Snelheid maal 3000. 4 van 5 zijn gegeven. 1 moet u vinden. Jongens toch? Een van de weinige dingen dat je niet gevonden hebt. Oh Jan. 17 november. Het is enkele weken sinds dat ik de Michiel zijn kaart voor het eerst verstopt heb. En ik zit hier niet ontoevallig bij het kapelletje van de Huilenberg. Want dit is één van de plekken waar dat hij in level 1 een bekertje moest komen halen. En ik zit hier nu op deze datum, omdat ik vandaag deze foto heb gekregen van de Michiel. Het is gelukt. Hij is blijkbaar op alle 4 locaties geweest. Hij heeft alle tips uitgedokterd en heeft nu door dat de 5e locatie de Giro is. Ik vind het echt zalig om de Michiel te zien zoeken naar zijn kaart. En niet op een soort pesterige manier. Ik zie die jongen echt graag bezig. Ik vind het zalig hoe dat hij kan opgaan in iets, in een spelletje, in een soort fantasie. En daar dan ook gewoon mee in meegaan van oké, deze zijn de regels nu. Oké, goed, dan spelen we zo. En weet je, Michiel, als je deze ziet, sorry dat ik je op een hele klopjacht heb gestuurd naar uw kaart. Oh, weet je wat, ik zou het zo weer doen. En ik ga het weer doen, want we zijn nog maar door level 1 en ik wil minstens 3 levels doen. Dus veel succes, Michiel. Veel succes op je zoektocht. Bij wie heb jij gebeld? Ah wel, dat was de glacé. Nee, dit is voor jou. Geef me maar en dan weten met wie dat is. Hij weet het niet, maar dan weet hem dat jij het niet zei. Ja, dan kan hem wel blijven spartelen. En kut! Schitterend toch eigenlijk om ons hiermee te kunnen bezighouden tijdens de wereldlockdown. Fantastisch. Goed, ja. Ik zou zeggen, wie treffert mij dan? En dan kan ik daar een mooi montage van maken en dan krijgt hem dat binnenkort. Zie je het? Ik doe het. Ik zei dat toen ook, hè? Ik hoorde die lach. Ja. Dat is de glacé, hè? Nee? Tegen het einde van level 1 waarde jij zeker dat ik erachter zat. Maar dat was een probleem. Want ik wou niet dat jij wist dat ik het was. Want anders was het niet mysterieus. Dus vanaf dan ben ik echt beginnen denken in de richting van hoe kan ik de Michiel van mij afschudden. Die enveloppen. En het is in de finale een beetje teruggekomen. Elke envelop was ik aan het zetten. Verwijzen ook naar andere mensen, ja. Ik moet proberen de Michiel er absoluut van te overtuigen dat ik niet degene ben die dat zijn kaart heeft verstopt. Ik heb een klein wiskundig vraagstukje ervan gemaakt. In het vraagstuk is Siebere steeds kaarsen aan het kapot gooien. Misschien gaat dus Michiel denken dat Siebere erachter zit. Ik denk dat ik eentje ga maken in het thema van de Jens. Jens is van alle Giro-leiders degene die het meest gerelateerd is aan carnaval in ons dorp. Want zijn pa is een keer prins carnaval geweest. Wie zou zo'n vragen stellen? Welke Amerikaanse president? Wie was? Quinten Torres. Het gaat over koersen en fietsen en mountainbikes, eigenlijk alles wat doorheen. Er zijn wel verschillende leiders die daar iets hebben met fietsen, maar ik absoluut niet. Ik ga morgen ook de Michiel een keer vragen om een profiel te schetsen van de persoon die dat de kaart gepikt heeft. We willen allemaal over fietsen. Aan wie doet dat denken dan? Aan jij. Of de bullenman kan ook. Hè. De jakken. De jakken zou jij niet hebben. Die gaat dat niet doen. Maar ik ben wel in mijn opzet geslaagd een beetje. Want tegen het einde... Hangt er wel 5 man, ja. Maar je staat wel op plaats 2. Ik stond op de plaats 2. Dus credit aan u. Ik heb mij nooit echt helemaal
Ja. onschuldig kunnen Het is ook gewoon, de Rups stond op plaats 1, omdat ene keer is hij langs geweest om een brief in de bus te steken. Goedenavond. Onze Rups is daar. Tweede keer, ja, zijn we gaan aanbellen daar, voor een pakketje. Hey. Toen dacht ik, ja, er zit er zo wat veel tussen. Want weet jij wie dat de stem achter de vervormer was vandaag? Heel klein stukjes was ik. Ook de Rups. Ja. Heb ik gisteravond ben ik gaan wandelen met de Rups en heb ik... Al die dingen afgedaan. Dat je nodig hebt om je kaars te vinden. Namelijk een stel coördinaten, beginnende te tellen van de hoek van de stenen. De coördinaten kan je vanavond verdienen. Ah, dat is te snel, hè? Voor de rest was het goed, hè? Er pakt al eens de zinnetje nog eens. Mag ik gewoon zo beginnen? Ja, ik knip op. Die coördinaten kan je vanavond verdienen. Wat vonden van mijn symbolen in level 2? Slim gezien eigenlijk wel. Heb je dat zelf bedacht? Ik heb dat helemaal zelf bedacht. Ik heb... Oh ja. Ik weet niet wat je het hoort, maar eigenlijk is het gewoon een creatieve manier om binaire cijfers te schrijven. Eigenlijk wel, hè? 1, 2, 4, 8, 16... Ja. Omdat ik echt niet zeker was van, is deze nou van de pot gerukt of kun je deze nou doen? Ik heb toen met de wief gebeld en ik denk dat ik hem 5 symbolen heb moeten geven. En jij hebt er ook 5 gehad, want één van die enveloppen is weg, maar één had ook niet ontcijferd, want daarvoor moesten naar dat veld. Michiel heeft zeer veel vooruitgang gemaakt vandaag. Hij heeft gegaan van, amai, ik weet echt nog geen koos, naar het volledig uitschrijven van het alfabet van alle symbolen. Hij heeft ook al die geheime boodschap in dat filmpje gevonden. Dus volgende week ronden wij level 2 af. En dan kunnen wij die mensen er vooraf kunnen wij dat doosje gaan opschrijven. Ja, dat komt helemaal goed. Goed bezig, Michiel. Goed bezig. En dan level 3, ja. Level 3, dat is eigenlijk gewoon oog in oog met de dader. We hebben genoeg op afstand gespeeld, we gaan nu in confrontatie. Die voorhof. Ja! Hem is daar geschud gehad. Weet jij dat? Kende jij die mensen? Hoe lang heeft dat daar gelegen? Michiel, dat was het beste moment voor mij individueel van heel dat ding. Het was ontsneeuw. En ik rijd naar dat veldje, want ik had al, toen ik die ster was aan het uitpassen in level 1, had ik gezien van, dat is toevallig, dat komt daar uit dat centerpunt. Dat kan ik nog gebruiken later. Ik rijd naar daar en er is een mens. Ik zeg tegen die mens, ja, ik ga even uitleggen wat ik hier ga doen, want anders ga je mij een rare vinden. Ik ga hier een put scheppen in dat veld en dan ga ik die doos erin steken. En dat zegt, over een dag of 2 gaan ze daar beginnen bouwen. Ja, ik heb hier een mens van gesproken. Ik heb juist vernomen dat de grond waar ik dat dingetje wil gaan begraven, dat overmorgen ook begint gebouwd te worden. Dus ja, ik heb een beetje in zak en as. Hoe ga ik mijn tocht nu goed doen? Want als ze daar beginnen graven, dan is dat doosje weg. En dan zegt die mens, weet je wat? Steek het anders in mijn hof. En dan zegt hij, ja, dat is hier wel zo met schors en daar zit een plastic onder. Dus er jij een mes bij, want dan snijden we dat open. Dus hier in de voortuin van een mens steekt deze. What the fuck? Allee, jongen. Oké. Die mens noemt Kim, dus bij deze wil ik even zeggen, Kim, als je deze ziet, je bent de beste mens en je hebt toen echt mijn dag gemaakt. Dankjewel, Kim. Wat vonden we van de autoachtervolging, Michiel? Ik dacht echt, deze kan nu, hè? En wie was eigenlijk die foto's aan het sturen? Word jij dat gewoon aan het sturen, net voor mij? Nee. De Ruben zat thuis foto's te versturen en ik was die de ochtend ervoor gaan trekken. Ik ben vandaag al het eerste deel van die achtervolging aan het fotograferen. Dat is raar, hè? Ik voel me zo wat gênant in het midden van het dorp van willekeurige dingen foto's te trekken. Terwijl ik heb nog geen probleem mee als ik de Michiel ben aan het volgen en dat ik het dan meestal niet ben die zijn eigen is onbelachelijk maken, maar de Michiel. Ik vind van mijn eigen dat ik dat toen goed gespeeld heb.
dat ik zogezegd kwaad was dat jij niks van mij had laten weten. Ik ben juist wakker gewild. Wij moeten blijkbaar om 10 uur op de Giro zijn. Hij heeft dat tegen u gezegd. Godverdikke, ja, dat had ik precies vergeten. Yo. Dus ik heb net naar de Michiel gebeld, vooral om toch de Michiel te overtuigen dat wij 2 verschillende mensen zijn. En daarom zet jij ook niet nummer 1, maar nummer 2. Ik heb dus soms de neiging om, als ik ergens al veel tijd heb ingestoken, dat ik denk van, allee, het is goed, klaar. Maar soms moet je dan zeggen, nee, we gaan het. We stick the landing. Het einde moet nog een keer 10 keer zo waanzinnig zijn als alles dat er voor kwam. Ik dacht ook, ik wou je aan. Bonjour. 2 camera's. De Simon, ja. Krijgt een prikkertje. Jij moet steeds al onder je persoon naar boven. Oei, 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 oei. Zie je, maar dat is met de micro en al. Voilà. Ja, hallo. En toen dacht ik echt, wat gaat hier allemaal gebeuren? Het is een dag van de finale. Het is 1:30. De finale start om 5 uur, maar ik ga nu wel naar de Giro vertrekken. Ik ben al heel een dag zenuwachtig voor dit moment waar ik een dik half jaar ben aan het opbouwen. Het is denk ik al de 3e keer dat er een kaarsje ligt op deze plek. Jeet! Okay, deze kan echt gevaarlijk zijn. Wat vind je ervan, Ruben? Zeer mooi. We hebben er eigenlijk altijd over zitten lachen, ik en de Michiel, dat we zo een echt onderzoekbord en met zo'n rode draadjes moesten doen. Dat is er nooit echt van gekomen. Dus bij deze ben ik dat toch aan het doen. Ten eerste, dank u allemaal voor hier te zijn op deze rare situatie. Graag gedaan, ja. Wat is het plan? Zullen gaat klaarstaan achter die witte lokalen en ik doe een teken dat hem er is. Zo voordat je zo in een lijn wandelt met de Luc van voor. Classé, jij weet wanneer dat je geluidsfragmentjes moet afspelen? Ja, dat is goed. De Luc doet een boxrand en alles uit met Bluetooth verbonden. Ja. Goed. Voor de rest, Luc, wanneer dat uiteindelijk het moment komt dat jij je masker afzet, dan is de bedoeling dat jij je een beetje gedraagt als zo de presentator van de Mol. Dus jij weet, jij doet alleszins alsof dat je weet dat ik alles weet wat er gaat gebeuren. Ja. Zijn er voor de rest nog vragen? Er gaan leven? Nee. Deze was mijn leven voor de afgelopen 5 maanden. Oké, het is kwart voor. Oei, stressen. Ja. Ja, en de paters. En dan dat masker, prachtig. En dan die, altijd. Hey, dat mij €30 gekost in het stootmagazijn, hè? Echt? Dat heb ik voor u over, Michiel. Dat heb ik voor u over. Sherry, we gaan nog eens een pinjakje eten op mijn kosten, hè. Maar op uw kosten, Michiel. Als het terug kan. Michiel, ik heb uw kaart gepikt en u een jaar lang aan het lijntje gehouden. Ik ben degene die u moet tracteren. Nee. Wij gaan pizza eten. Michiel, bedankt voor het spelen. Je bent een crème van een vent. Sherry, merci. Het was een heel avontuur en voilà ze. Ping, magie. Nu kan ik gerust gaan slapen, zeg. Dag camera. Dag camera.